Het had juster zo warm west dat op verschillende plekken records verbrutsen binnen. Overal in de provincie kwam het kwik dik boven de 30 graden uit, zo vernam ik waarhistoricus Klaas Ibema. Hoe warm is het nou, Ibema? Het is nu op een kop al 35 graden. En juster? Juster 33,0. En dat weer een evenaring van het record van Skettens. En Skettens, dat betekent 44 hier waarnemingen hier sinds 1969. En ik heb maar één keer lieke warm gehad. Dat weer op 4 augustus 1990. Het was dan een van de warmste dagen in juli eer, al geldt dat alleen nog voor het noorden en westen van ons provincie. Zo werd op Vlieland 31,9 graden noteerd, het heetste wat er eer officieel meten waard. In Staren was het met 32,8 graden in 64 hier net zo warm. Ik ga even een beetje minder. Het maakt mij wel een graad of 22 gemiddeld voor deze wat of zo wat. En ik hoop dat het een buiken komt dat het wat koeler wordt. Nou. De hitte zorgt voor een soort probleem bij Bregen. Zowel deze Bregen in Snits net meer dicht en de Bregen in Dronriep net meer iepen. En dan weer er nog die zwitterige nacht. Ek een record. Middernacht weer dan 26 graden. Dat is extreem. Ik vind 26 graden, dat zou eigenlijk de heetste dagtemperatuur wezen moeten. Dat moet je 's nachts net hebben. En uiteindelijk is het toen zakken naar ongeveer 21 graden, zo'n beetje door de hele provincie. Ik hier op Skettens 21,0. En dat weer een record. Dus het is de warmste nacht van de laatste 45 hier op dit plak. Vannacht weer aardig weer. Ja, en de wind voelt het. Het weer een warme nacht. Beetje slept? Nou, net volle. Maar 12 iets erbij en dan die sliep ik net. Het weer lange nacht. Maar voor de horeca weer het een fantastische jong, ontlet volle terrassen, liek als in Warkum. Meestal is het nu 10 en 11, dan is het vaak gebeurd. En dan is het, 11 uur, dan is het sluis. Maar ja, nou zijn we wel lekker terug tanken. En lekker genieten en we zullen hoe het wordt. Maar ja, plezier maar ik wil een keer zeggen van 12 uur, hè. De laatste ronde, het is mooi geweest, hè. Het Frieske record staat nog altijd op 34 graden. Dat was in 1941 metten in Rotterdam bij het Heerenveen.